bij jou met wanden? Wat? Wat doe jou daar? Saai hè? Mogen wij bij ons in? Ja, zeker dat mij altijd. Zo, wat nou? Ja, hij doet het net. Ik heb wel meleurd denk ik op een of andere manier. Maar hij skaaft aan. En dat jij het net zag, hè? Dus ik moet even zeggen dat het verhelpen kan. Het is nu mooi warm, maar de horen winter moeten we wel wat in een kacheltje. Ah, dan ben je over van het wanden. Ja, ja. Nee, mijn zwager die went je. En zo'n wanden die wordt deze BM hebben, dat we net meer vertrouwd. Dat is een beste beam. Ja, het weer een heel dikke BM. Ja, zeker. Dat daar hebben we stiekem wat omzagen. Ja? Vind je mooi? Mooi werk. Mooi buiten, hè? Ik die hoor altijd in verstaand bosbeheer, maar dat mag niet meer, hè? Dan elke winter 40, 50 BM omzaaien. Dan krachten zij ze even aan, maar een stift of zo wat in, nou een stukje verven. En dan, die moesten dus om. Maar er is een derde bevallen nu in Drenthe. En ik heb voor 30 jaar die, maar nu mag het niet meer. Ze vertrouwt niet meer. Kijk, dat lieten ze dan, woont er meestal dan die het hout op. Ja, ja, je moesten worden kleren aan hebben, moesten de schoenen aan hebben en dus een helm op en alles wat voorschriften is, hè, maar het is dan een keer verkeerd gewoon dus. Ja. Wat is er misgang? Ik weet het niet precies. Ik denk dat een BM verkeerd kant opvallen is, dat ze verkeerd berekend hebben. Zo. Want ik altijd in de bos dat ik een BM omzag, dan moest ik een vluchtwaai hebben, want het kan altijd een beetje oorzaken dan het denken. Dus ik moest altijd een stuk nemen aan de kant, dus zou het een brommelstrukken bij een hekje bloeien kon. Dat verwieder ik dan en dan dat een vluchtwaai hier. En heel enkel gewoon de andere kant door de 18. En dan moet je het komen kennen. Zo? Denk je dat het nou wat wordt, Joet? Nou, ik heb niet twijfel ervoor. Maar dit wordt nog geen prutsen dus. Ja, ik denk het ja. Succes. Ja, dank je. Ontje. Ja, ontzien hè? Jo. En ik jij het wel. Ik bezeer me uit.